kunt nog voeten. Dat doet niks. Dat doet helemaal niks. Nee, dan moest eigenlijk zeggen, dit is de waakhond. Ja, joh. Als ze hier door de poort komt, dan wordt ze levend opgegeten. Dat doet helemaal niks. Vegetarisch. Dat vrouwtje. Hé, laat ik het zien. Laat ik het zien. Oh, kijk. Hé, Inmiddels werd de ganse stront al dat we... laat ik het zien. Wat is dat voor merk? Dat is een Engelse bulldog. Oh, een Engelse. Die Fransen zien kleiner, hè? Ja. Ja. Met de buurman net zo'n Frans. Het heeft geen problemen nou met... Nee, gelukkig niet. We hebben dus de tweede al. En dat doet helemaal niks. Ja, en qua mankementen noem maar op en niks. Dus Ja, op want de die want normaal ademhaling heerst is het- natuurlijk een probleem, ja, hè? heerst ze met ademhalen en noem maar op. Heerst ze normaal. Maar dus op de tweede niks. Helemaal niks. Maar die hebben we pas nu aangeschaft. Dat is dus een jaar winst. Oh, kijk nou toch. Die is leuk, ja. Ja. Wat dacht ze? Ik show hem even. Dik wegwezen. Ja, maar, Kan ik keren op film? dit is zijn schuld, hè? Ja. Want hij stopte langs ons. Anders zeg ik dat je maar niet in de gaten gaat. Hij reed ons nog net niet klem. Dat doen we normaal wel. Nee. Hey, is dit vriend? Nee. Hey. Dit is nu, hoe lang is Ik heb dit? van 2006, nee, ieder. Oh. Eerst is van 2006 komen staan. Is lekker rustig. 2005 eigenlijk, ja, zo gaat. Het ziet er goed als nee. Ja, maar het is ook lekker rustig Ja. en ook qua buren. We zien niet weggeduwd. Normaal hebben ze natuurlijk de bergen eromheen. Ja, weet je ja, wel. ja, ja. Teken een berg, teken een berg. En dan hebben ze daar in principe, ja, alles is gewoon mooi netjes. Ligt allemaal fatsoenlijk. Dus Ja. dat is eigenlijk ideaal. Want duk is het zo met de ik- campjes dat ze ergens ik op niet een leuk. onmogelijke plek Ja, weer... ja. Ja, we zijn weggeduwd. We zijn weggeduwd en- Ja. En we kunnen heel goed met de lui opzeten en noem maar op. Dat is, Ja? allemaal, dat is allemaal perfect. Ja. Giet goed samen. Ja, Het allemaal perfect. We hebben nooit geen problemen gehad, nooit. Nooit. Dus Alt- gewoon- altijd op een kamp gewoond? Ja, ja. Ja? We Die komen, ook? Nee, Nee? we komen van Nee. Vinkenslag af. En dik best eigenlijk... ik ben burgervrouw. dik best import eigenlijk. Ja. Ja? Geïmporteerd. Ja. En dus eigenlijk van Vinkenslaag. Hebben ze die toestanden toen ook meegemaakt? Ja, Dat het even... ja. Dat overdreven gedoe eigenlijk, ja. Ja, want op een gegeven moment was dat ook in de media. Was dat een enorm... Allemaal opgeblazen, noem maar op. Ja, kijk, als ze in een buurt bij spreken, heb ze ook wel gezien en de mensen wat dat uit, hè. Maar ja, als ze dan alles over één kamp scheert, dat is niet de bedoeling. Maar als ze erop terugkijken, was dat toen ook met name voor kampbewoners een slecht stukje Ja, zeker. publiciteit? Ja, zeker. Als ik met de Hij is bedrijf, toch een als je met de stapel, bedrijf hè? daar zit, dan krijg je een slechte naam. Maar door de lui wat het wel doen, hè. Dat we ook gewoon eerlijk in zien, hè. Ja. Kijk, en probeer ik dat maar weer eens op te bouwen, hè. Want ik moet zeggen, dit is nou in de 7-jarige geschiedenis van Onderweg, nou, ik denk wel bijna de 10e aflevering die we op een woonwagenkamp opnemen. Misschien iets minder. Maar we werden altijd leuk ontvangen. Ja, Het dat is zijn toch de altijd bedoeling, hè? leuke gesprekken. Ja, maar dat is toch ook de bedoeling, jongen. Laten we eerlijk zijn. Wat moest Ja, raar maar tegen dat- elkaar doen? Eh, Dit geen zin, hè. Nee, maar daarom vind ik dat ook juist zo leuk, want door die leuke gesprekken kan ze ook laten zien Ja, dat, dat het is geen... het heel anders is, hè, jong. Ja. De best gestempeld, jongen. En uiteindelijk, ja, probeer allemaal aan toe te komen. Maar nu de meeste lui wat ik kennen, die weten het ook, jong. En die zien ook gewoon spreken dat het gewoon normaal is. En die komen bij die op bezoek en noem maar op. Ja, nu met de coronatijd is dat al wat minder. Maar ja, dan hebben ze het ook gehad eigenlijk. Je gaat bij hun, zie komen bij ons, weet je wel, net zo goed. Als ik nou dadelijk naar binnen ga, hè? Want ik zie dat ze de eerste schoon niet geknapt hebben, maar dat is handig, hè? Want dan moest... Veenmaal de show doet, hè, joh. Ja. Veenmaal de show doet. Dat is Ja, maar- normaal. Dat is al een heel oud gebroek, hè? Ja, ja, maar van jou met vloerbedekking binnen liggen. Kijk, als die gier overheen lips en de lips over die vloerbedekking is, niet zo prettig, hè. Dan stijgt ze op, hè? En als ze dan elk jaar een nieuwe vloerbedekking moet kopen, is niet de bedoeling. Ja. Waar is hij? Hey! Ja, die wil terug. Moest ze zoeken, kom. Ja, dat moet er nog hier. Nee, maar ze had ze net over een bedrijf. Wat duizen? Ik zit in de metaalhandel. Dat is druk, hè? Ja, dat doen we al heel lang. Maar is er nog wat... waarom is eigenlijk altijd die
link geweest tussen metaalhandel en... Ja, maar dan hebben ze verschillende. Hè. Dan hebben ze de haakdekkers, bijvoorbeeld is niet alleen van het kamp. Dan hebben ze de haakdekkers, dan hebben ze shelters, dan hebben ze metaalhandel, autohandel, Maar is- palettenhandel, noem maar op. Hè. Iedereen heeft zijn werk. Ja. En dan hebben ze ook heel veel lui wat gewoon op een kamp werken, wat gewoon voor de baas werken ook. Hè. Dat is, pas op, dat is niet alleen metaal. Er zitten dus wel verschillende in, maar niet allemaal. Hè. Maar zit er nog handel in op dit moment? Mag het tot nu toe mag ik niet klagen, laat het zo zeggen. Dan. In een gezond bedrijfje. Hebben ze last van de crisis? In het begin hebben we dat heel veel gemerkt. Ja. In welk opzicht? Ja, dan mag ze de grens niet over. In het begin. Dus ja, dan heel veel lui zijn terughoudend. Hè? En dan zeggen van ja, nu niet. En bijvoorbeeld als ze bij een bedrijf komt en zegt van Lutgens, kom maar een andere keer terug, want we willen nu even geen binnen hebben. Ja, dan hebben ze nog nadelen. Hè? En pas op, de productie loopt niet verzoenlijk door. Dus uiteindelijk gaan ze er wel minder aan hebben. Laten we gewoon wel in zien. En dan moet ze toch, en de kosten lopen allemaal door. Dus dat is allemaal, ik denk dat daar iedereen last van heeft. Ik kan me geen zeggen wat zegt van ik heb een gezond, het loopt top. En het loopt wel, maar niet wat ze gewend is. Laten we wel even zien. Dat is een verschil. Maar het is vol te houden. Ja, vol te houden. Daar heb je niks te willen. Maar is er mensen in dienst? Nee, ik ben eenmanszaak. Oké. Ja. Maar bist ik ook hier meteen nog met zo'n hengerke rondrijden? Dit is van mij hier. Deze? Dit is de andere vrachtwagen voor haar. Ja. Maar, want ik heb het wel eens als ik iets groters toes over heb van metaal of zo, dan lees het aan de weg. Ja. En dan binnen een week dan is het opgehaald. Ja, dat doen we niet. Dat Nee. vind ik eigenlijk in principe gewoon puur bedrijven eigenlijk. Ja, dan als je toevallig zegt van nu zeg ik moet wat op grump hebben en de camera haalt, haal ik het dan verder op. Maar voor de verder rest, nee, gaat het goed normaal. Bedrijven, dus dan moesten ze ook van die netwerk hebben. Ja. Vaste klanten? Ja. Ja? Ja, dat heb ik gelukkig in al die jaren opgebouwd. En ja, die lui die hebben er vertrouwen in, het werd allemaal netjes gedaan. Ja, dan is dat zo, hè. Ik krijg je netjes betaald. Is het teambedrijf of is het overgenomen van... Nee, ik Van ben die het zelf, vader of zo? nee, ik ben het zelf begonnen. Oké. We hebben dat toen met de autohandel gedaan en toen kwam dat eigenlijk van dat wat ze net ophalden. En ja, dat is heel veel kapot van, hè. En dan gaat heel veel kapot, dan ben ze met de oetje en dan gaan ze toevallig naar een andere branche. Ja, en toevallig pakt dat ook lekker leuk uit, wat zo zeggen dan. Ja. En met wat ik net aanhoorde, dat was de bedoels wat er met Vinkenslag Ja, gebeurd is. ja, dat is Dat er heel veel autobedrijven... Ja, maar heel veel gezonde bedrijfjes zijn door kapot aan gegaan, joh. Door dat alleen. En ze hebben het allemaal over één kant geschiet. En dat is, ja, ik vind dat eigenlijk niet logisch. Het is hetzelfde als ze nu heen gaat thuis en één mens dood gaat. Ja, als ze dat zal ze bij de straat ook hebben. Dan gaat het gewoon niet, jong. Kids niet gewoon alles met de tanks aankomen, jong. Dat is dan niet logisch, jongens. Hey, en sociaal gezien, wat heb jij ingeleverd door corona? Want volgens mij is het, Ja, de kids. normaal gesproken is het wel een beetje een familie zo, hè? Ja, dan was gewoon, ja, de enige boer komen ze, ja, bij mijn ouders, dan hebben ze het gehad. Die wonen hier ook? Ja, dan woont er Sjöns tegenover. Oké. Dan hebben ze het gehad. Hebben ze zelf kinderen? Ja, ik heb 2 dochters van 20 al. Oh. Wonen die op zichzelf? Nee, die wonen nog hier. Die wonen nog thuis? Ja, één in een vriendje. Het gaat goed allemaal, gelukkig. Maar ze zijn allebei 20? Ja, een tweeling heb ik. Ah, oh. Ja. En ook één eier? Nee, 2 Nee. ei. Oké. Ook 2 verschillende karakters. Dus ja, liek ook niet erbij. Dus is wel dat zustertjes zien. Ah, perfect. Oké. Ik mag me gelukkig vader prijzen. Ja, vaders en dochters is toch altijd apart, hè? Ja, dat hing aan elkaar. Hè. Ja, ja. Dat moet ook. Dus die kregen van dich ook alles gedaan? Nee. Ik ben niet de ene wat zegt van gewoon even samen dat kind ze doen, dat kind ze doen. Moet wel een beetje op een normale manier, laat het zo zeggen. Oké. Ik probeer ze zo sociaal mogelijk op te voeden, dat ze gewoon ook... Ja, één zit hier bij Maasveld in de gehandicaptenzorg. En één die zit in de ouderdomszorg, voor ouderelui. Het gaat goed. Diploma's gehaald hebben ze. Waar hebben ze dat zorg samen van? Hebben ze Van de dat vrouw. Van de vrouw, ja. Mijn vrouw is ook zo. Ja, en dus is het heel goed toeven in Hotel Mama, zullen we maar zeggen. Ja. Ja. En blijven die nog lekker toevoeren. En die kunnen allebei op de fiets naar het werk. Ja, ze hebben alle 2 een uitje. Maar ja, één loopt hier tussendoor en die starren. Ja, de andere is met het uitje weg. Hey, en waar is ze die... Is je getrouwd? Ja, ben Ja? getrouwd, ja. Waar is ze die vrouw leren kennen?
In de Heeg. Dat waren een instuif. Maar mijn vrouw is van Heer, eigenlijk. Ja. Van 2000 ben ik al getrouwd. Alles in 2000. Samen gaan wonen. Getrouwd. Alles gekocht in principe. En gauw genoeg daarna ook Kinderen. Ja, kinderen. ja ze waren verwachtingen. Toen het getrouwde? Ja. Was er Oké. net een Was verwachting. dat ook de reden of om te trouwen? Nee, we dachten van dat gaat niet zo snel, maar. Ja, ik kan stoppen met de pil, met zoiets geen, en het gaat niet zo snel, maar ja, het ging toch sneller dan ik dacht. Maar ja, ze wel het moois voor gekregen. Maar tussen ochtend ging het ook snel. Ja. Maar ja, ik ben 14 jaar ben ik met haar vrij. En ik ben blijven hangen. En wie oud was hij toen? Ik was 15 en zij was 14. Oké. Ja. Op de instuif. Ja. Dat is zo'n ouderwets woord. Ik weet al helemaal precies wat Ja, maar dat... dat is toch allemaal niet meer. Die kinderen worden Ja, er allemaal precies. afgenomen. Wat voor kinderen hebben ze? Zitten de hele dag op de computer Maar eigenlijk. was dat gewoon zo'n kindermiddag of Ja, zo? nee, zo'n disco, zeg maar. Weet je wel, Jeugddisco. ja, dat is niet cool. Weet je wel, dan hebben ze het gehad eigenlijk. Maar ja, dat is allemaal niet meer, joh. En was dat direct Pats Boom toen? Dat was vrijwel snel, ja. Van allebei de kanten? Ja. Dus dat is dan niet echt gaar dan of het... Nee. Ze is wel alleen gekomen. En volgens mij nog altijd zeer gelukkig, of niet? Ja, we zijn gelukkig, ja. Gelukkig wel, ja. Was dat voor haar niet winnen? Uiteindelijk... Ja, ze is toen eigenlijk altijd gekomen ook. Ja. En ze wou direct eigenlijk, ja. Ik geloof dat ze zegt, die hadden een beetje... Sommigen hadden een vooroordeel. Ja, dan is ze gekomen en jullie hebben het heel anders gezien eigenlijk. Ja. En ze is nooit meer weggegaan. Oké. Die lag dagen nacht bij ons. Eigenlijk. Dus ze was in no time was ze onderdeel eigenlijk al van de familie. Ja, ze is ook groot van mijn ouders en noem maar op. Ja, sowieso een sociaal vrouwtje. Altijd lief. Ik heb nooit geen problemen. Dus ja, dan was er weer beter wensen.